De sluiting van de horeca op 15 maart zorgde voor een heftige periode voor Pannenkoekenhuis Schollebos en de Rode Leeuw. Toen hebben we op zondagavond dat te horen gekregen, op maandag bezorgtassen gekocht en op dinsdag zijn we gaan bezorgen en we hebben aan de achterzijde een afvalloket. Maar dat hadden we eigenlijk altijd al, dus dat werd nu wat meer gebruikt als anders. Nou, dat was wel heel erg heftig in het begin, ja, want we hadden natuurlijk wel gewoon onze volledige mise en place gedaan voor die dag. En we hebben toen wel alle spullen niet meer kunnen gebruiken. Dus we hebben wel veel zelf natuurlijk meegenomen om van de producten gebruik te maken die we hebben. En nu weer helemaal opnieuw moeten beginnen. Ja, dus we zijn het afgelopen weekend druk bezig geweest om alles weer te herstarten. Ja, we zijn iedere dag zijn we 's ochtends om 9 uur begonnen. Zijn we aan het klussen geweest om het bedrijf weer op orde te maken. Daarna zijn we verder eigenlijk de afgelopen 4 dagen bezig geweest met de volledige voorbereiding. Dus de sauzen, soepen, al het vlees weer kan te klaarmaken natuurlijk om daar weer mee aan de slag te kunnen. Het was een uitdaging voor deze ondernemers om deze 3 maanden zo goed mogelijk door te komen. Door heel creatief geprobeerd naar oplossingen te zoeken. Zo hebben we een picknicktas geïntroduceerd. Mensen dat kunnen afhalen en dan kunnen picknicken in het bos. We hebben ontbijtservice hebben we gedaan. We hebben afvalloket dan voornamelijk voor ijs en poffertjes en patat. Veel bezorgd in de omgeving. Een hoop mensen misten toch onze pannenkoeken en onze poffertjes. En we hebben eigenlijk zo creatief mogelijk borrelboxen, barbecueboxen. We hebben van alles verzonnen eigenlijk om maar iets een beetje binnen te krijgen. Nee, we hebben er heel flink op ingeleverd. Ik heb denk ik bij elkaar misschien 20-25% van de normale omzet gedraaid. En daar zijn eigenlijk de kosten hoger van als anders, omdat je heel veel verpakkingsmateriaal hebt moeten aanschaffen. En dat is gewoon best wel duur. En heel veel handschoentjes, dat is natuurlijk ook niet aan te slepen. We hebben eigenlijk ook de hele dag door dat je weer schone aantrekken eigenlijk bij iedere handeling die je verricht. En dat zijn best allemaal wel gewoon kosten die je normaal niet hebt natuurlijk. Dus, en je krijgt natuurlijk veel minder omzet binnen, dus winst heb je niet gedraaid. Dus dat is het een beetje. Eigenlijk helemaal niet. Heel veel verlies. Of de maand juni kan helpen met het verzachten van het verlies, is nog maar de vraag. Nou, ik denk dat deze maand proberen we zo goed mogelijk dekkend te zijn. Echt uit de kosten weet ik niet. Zullen we moeten afwachten. Maar ik denk dat er heel veel steun uit onze vaste gasten komt. Dus die zullen regelmatig ons restaurant bezoeken. Ik denk dat we nu wel naar de helft gaan. Want ik heb ook de helft van mijn tafels op het terras. En binnen zitten we aan ongeveer 35% wat je nu bezet hebt. Maar het ligt natuurlijk aan als mensen natuurlijk heel veel zin hebben. En je hebt heel de dag al die tafels bezet. Ja, dan kom je misschien wel weer iets hoger uit. Dat weet ik niet. Dat is nog eventjes de vraag. Voor ons ook allemaal nieuw.